prosperidade Deus também manda para Bosnan. De Heer zal Bosnan voorspoed não voor também jullie quer sturen. mais maneira Bosnan tá. Jullie blijven niet langer zoals jullie Nico é zijn. quantidade que botinha em nanan. Niet met die Deus também hoeveelheid die je amplia hebt. vosso território. God zal jullie É também territorie- bendicionar Bosnan. Hij gaat jullie zegenen. Ah, we não somos papi, hein? Vandaag gaan we het hebben Over die coração. over je hart. Jesus está bem pronto Jezus komt spoedig terug. e nós temos que preparar nosso coração. En we moeten ons harten voorbereiden. Me pergunta tá, Mijn vraag is, com entregar bo coração tá na Senhor. hoe overgegeven is je hart aan de Heer? Contar com bo coração. Hoe gaat het met je hart? Que tem dentro bo coração? Wat zit er in je hart? É único que tem dentro bo coração Het enige dat in je hart zit, da Senhor. is de Heer. Of tem geen outra coisa mais dentro bo Of coração? zijn er van allerlei andere dingen ook in je hart? Ah, we moeten bij waku bosnang. Vandaag ga ik met jullie kijken Het boekje die Joel. in het boek van Joël. Bosanta bij Mira. Jullie gaan zien Com el pueblo de Dios. hoe het volk van God Abira. werd E bailaga Senhor. en de Heer had achtergelaten. E stop de sirbi Senhor. Met bij bosang den boekje die Joel. Den Bijbel Santo está na página 877. Nós vamos den boekje die Joel. We gaan naar het boek van Joël. Joel was profeta de Deus. Joël was een profeet van God O Deus a usa die de Heer had gebruikt para espierta su pueblo om zijn volk te e la waarschuwen gelesa en hem te laten que weten Jesus su venida estava cerca. dat Jezus zijn komst nabij was. Então ela preparar o pueblo de Deus. En hij had het volk van God voorbereid. O pueblo de Israel Het volk van Israël estava in abundância. had een overvloed. Nanta tin kunuku nan grande. Ze hadden zeg je knoep nou? Weiden, Sa wijngaarden. wijngaarden die. Nanta wat tin kunuku nan die plantação nan grande. Ze hadden hele grote wijngaarden. Cria de vaca. Plantages en koeien, vee. Nanta tin masha hobby propriedade mes. Ze hadden ontzettend veel eigendom. Bosa kika passa kunang. Weet je wat hun is overkomen? Kunang coração. Dat hun hart, Door die toere riqueza door al deze rijkdom, abai voor die Senhor. die was afgedwaald van de Heer. Pa sobra nanta tine assina bom. Omdat ze het zo ontzettend goed hadden. Assina em nós também. Zo, op zo'n manier ook wij. Tem dia ora que Deus bendicionar nós. Zijn er dagen wanneer de Heer ons zegent, Que nós tem hobby propriedades. dat wanneer wij ontzettend veel Que eigendom nós hebben tem bom. en we het goed hebben, Nos coração por bailaga Senhor. ons hart kan afdwalen en de Heer in de steek laten. Mit vai musta bosnang pa Ik ga u sombra. laten zien, Mit vai musta bosnang pa sombra. Deus omdat God estima e pueblo que assina tanto. deze volk zo lief heeft gehad. Kiko ela hasi pe pueblo Wat aqui. heeft hij gedaan voor deze volk? Riqueza Israel tava datin. Rijkdom had Israël. Hobby propriedade Israel tava Heel veel datin. eigendommen. Kunuku nan grande. Grote Pero nan coração. plantages. Nan coração. Maar hun harten, A bailaga Senhor. die is weggegaan van de Heer. Leça comigo. Lees met mij Den Joel 1. in Joël 1. Nós vamos ler. We gaan lezen. Joel 1, versículo 2, 4 e 10. Joël 1, 2, 4 en 10. Tende que está diz aqui. Luister Tende wat hier essa staat. aqui o anciano nan. Escucha, tu habitante na de terra. Algo assim a chega de suceder em vosso dia nan. Of den dia nan de vosso tata nan. Lo que ku etira cochi ku ta kou alaga. Etira cochi ku ta criul den outro a come. E lo que ku etira cochi ku ta criul den outro alaga. Etira cochi ku ta lastra a come. E lo que ku etira cochi ku ta lastra alaga. Etira cochi ku ta pela. Laga limpi a come. Versículo 10. E kunuku ta queda ruína. E terra ta lamentar. Pa sombra e maishi ta queda ruína. E bia novo ta seca. Zeta fresco ta vai perdi. Amen.
Kika pasa. Wat is er gebeurd? Israel taba datine asina bom. Israël had het zo goed Kuna abandona Senhor. dat ze God hebben achtergelaten. Dios permiti God heeft toegestaan plaga een plaag di sprenkan van sprinkhanen. bini riba Israel. Dat het over Israël kwam. Anto ela destruir turnan cosecha. En hij heeft al hun oogst vernietigd. Ela acaba com tur lo qual kunang taba dating na Hij plantation. heeft alles weggehaald wat ze hadden aan oogst. Nanga yora. Ze hebben gehuild. Bira tristo. Ze waren verdrietig. Nang cria nan di baka kunang taba dating. Hun veeteelt. No taba dating nada mais para comer. Er was niks om te eten. Imaginabo. Kan je dat El voorstellen? pueblo de Dios. De volk van God. Diz para que te pensa riba bomes. Denk na en denk voor jezelf. Bo portin turcos. Je kan alles hebben Si bo lubida Senhor. als je God vergeet. Tin dia. Bepaalde dagen Tin destruction. zijn er vernielingen, Plaga nang. plagen, Tabini riba nos vida. die komen over onze levens. Anto tende Kiko. En luister wat Joel abisa e pueblo pahasi. wat Joël zei dat het volk moest gaan doen. Ora com problema com situação nang abini de Toen nam er vida. problemen kwamen in hun levens. Chamada para arrepentir. Een oproep voor berouw. Chamada para arrependimento. Een oproep van berouw. Você acha que arrepentir? Weten jullie wat berouw is? Ora ko bomira ko costa nga pega den bobida no. Als je ziet dat dingen stagneerd zijn in je leven Anto kubo hanya duele profundo. en je hebt diep berouw, Kubo apeka contra di Dios. dat je tegen God heeft gezondigd. Anto bota pidi Dios En dan perdonabo. vraag je God om vergeving, Anto pa Dios por restaurabo back atrobe. zodat God je weer kan herstellen. Que da bom awe kumi dengue palavra. Blijf goed met mij in het woord. Mita vai lesa di versículo 1. Ik ga Mita lesa lezen. capítulo 1, sorry. Ik ga lezen Joël 1, Mita lesa versículo 3, 6 e 18. vers 13, 16 en 18. 3 te bisa assim aqui. 13 zegt het volgende. Chamada para arrepentir. Fabo so mes cupanha de saco, lamentar o sacerdote nang, grita llora o servidor di altar, bim passa noite na panha de saco, o servidor di mi Dios, pa sombra e ofrenda de maishi e ofrenda de bebida, a wordo kita for de cas de bosso Dios. Aqui nan Joel te llama e pueblo pa bini bin repentir. Hier roept Joël om het volk te laten berouwen. Tirakochi, springkaan acaba kunang De sprinkhanen cosecha. heeft hun oogst vernietigd. Nanta bata tristo, Ze waren llorando, verdrietig, ze waren aan het huilen. llorando anto Joel bisanang En Joël zei tegen hen, arrepentir. bekeer je, Vai cerca Senhor. ga tot de Heer. Ela bisa e tempo nanta bata Hij bisti zei paia in di die saco. tijd droegen ze zakken. Anto di fabo so mens ku paia di saco. Hij zei, omgordel je met de zakken, Lamenta o sacerdote nang smeek, o priesters, grita llora. en huil. Mita bai na versículo 16. Ik ga naar vers 16. Eta bisa, nota assina ku comida a bordo corta kita, for de dilante de nos voo, alegria e gozo for de casa nos Dios. Esse minha nanta seca, boude nan klompi nan de terra, e deposito nan taquera desolar, e mangazina nan baixa a bou. Pa sombra e maishi a seca, tende com e bestia nan taquea, e crianan de vaca, ta dual rond, pa sombra não tem hierba panang, e tounan de carne também, ta sufre. Amen. Ora você lezen e parte aqui no botamina Als com we deze Cristo, deel lezen, dan zie je hoe verdrietig het e is. pueblo de Deus abira, Het volk van God is geworden. ora calamidade bini de nam Toen vida. er calamiteiten kwamen in hun levens. Assim de nos vida, Zo ook in onze levens tem coisa da sosode, zijn er bepaalde dingen die gebeuren. seco da dembo cas, Ook al is het in je huis, dembo matrimônio, in je huwelijk, na trabalho, op het werk, dembo in je finanças, financiën. tá como se fuera Het is alsof costa seca, dingen drogen. e costa tacana. De dingen lopen niet. E mesmo coisa a sosode que pueblo de Israel. Zo is het ook gebeurd met het volk van Israël. Anto basakiko e En profeta, weet je wat de profeet zei? e dico nang arrepentir, Hij zei, bekeer je. vai cerca Senhor. Ga tot de Heer.
Exclama na je. Smeek tot hem. Ante pueblo que um pueblo mais sabi mes. En deze volk was een hele wijze volk. Den Joel 2, In Joel 2, versículo 12 até 4. vers 12 tot en met 14, Joel te doen e pueblo instrução. geeft hij het volk aanwijzingen. Se we bang kumi urato den capítulo 2, versículo 12. Als u gaat in Joel 2, vers 12. Eta bisa assim aqui. Mas também a word Senhor te declarar, Maar God verklaart hier, volve cerca mim, kom tot mij com inteiro vosso coração, met heel je harten, com juramento, met vasten juramento en smekingen e lamentação. en ook lamentaties. Esquer vosso coração. Scheur jullie harten. Ora que o problema apresentar para o povo de Israel, Toen er problemen kwamen voor het volk van Israël, coisa pega de na vida. Toen de dingen vastliepen in hun leven. Ora que o profeta Joel alanta, Toen de profeet Joël opkwam, ela bisanang heeft hij tegen ze gezegd: arrepenti, heb berouw. llora delante di Senhor. Huil uit voor de Heer. Anto eta sigi bisanang esquer vosso coração. En het gaat verder met zeggen: verscheur je harten voor de Heer. Na gestres eta bisa, In het 13 zegt hij: esquer vosso coração e não vosso payanang. scheurt uw hart en niet uw klederen. Vossa pa servir Senhor, Weet u, om de Heer te kunnen tin dienen, dia Christian, zijn er dagen dat de christen a lubida, zijn vergeten que ora nos peca contra dat Deus, wanneer wij zondigen tegen God, nos tingo arrepenti dat wij moeten bekeren e pedir perdão. en vergeving vragen. Mesmo que ora nos peca contra de outro, Op dezelfde manier als we tegen elkaar nós zondigen, lubida vergeten de wij pedir outro perdão. om elkaar vergeving te Nós vragen. sabira cristiana, We zijn christenen geworden que tá dalding outro, die tegen elkaar opbotsen, assim outro daño, elkaar schade e aanrichten lubida en vergeten que nós tingo arrepenti dat wij een berouw moeten hebben. para sobra, tin Omdat dia costa pega de nos vida, zijn er dingen die vastlopen in ons maneira leven, asocio de que pueblo de Israel, net zoals er was gebeurd met het volk van Israël. anto tin dia, gente tá quedasse oração, En er zijn dagen mensen blijven bidden nada nota soso en er de, gebeurt maar niets. passo tin cosnang, Omdat er dingen zijn cubo ahasi, die je gedaan hebt, kuta serechelo, die de hemelen afsluiten anto ta stroba, en die verhinderen que bendição ta flui. dat de zegeningen vloeien. Tin dia não nos me separa quieto, Er zijn dagen die wij moeten se stilstaan. bati slang di awa, Als je een waterslang hebt anto se ti knek den en er je, zit een knik in die slang, e awa nota flui. dan vloeit het water niet soepel Tin dia door. bota puntra Er bomes. zijn dagen die je zelf afvraagt: Senhor, di kong, Heren, waarom? di kong ta baya sineki kumi, Waarom gaat het maar zo met di mij? kong ta baya sineki kumi kas. Waarom gaat het zo met mijn huis? Senhor, yudami. Heren, help mij. I bota lubida, En je vergeet kutin kostan den bobida, dat er dingen in je leven zijn botiko para quieto, waar je even stil bij moet staan arrepenti, en berouw moet hebben. pa sobra sino, Anders e bendição não po flui. kan de zegen niet vloeien. Wa kon sabi e pueblo de Israel tabatata. Kijk eens hoe wijs het volk van Israël was. Versículo 13 te bisa esquerbo so coração Vers 13 zegt: scheurt uw hart e não boso en paina. niet uw klederen Agora volve cerca Senhor boso Deus. en bekeert u tot de Heere uw God. Pasadi com pa sombra eta yen de gracia e Want- yen de compaixão. Want genadig en barmhartig is Hij, Quem de nota rabia liye langmoedig e ta abundar den misericórdia en groot van e goedertierenheid, ta arrepentir de calamidade. berouw hebbende over het onheil. Que me ora ko boasi algo robes. Dus wanneer je iets verkeerds Bo doet peca den vista de en je Deus. zondigt in de ogen van God Bo volve cerca Senhor en je terugkeert tot com God arrependimento profundo. met werkelijk berouw, Você que tá passa? weet je wat er gebeurt? Tende que tá bisa nós aqui na kemendi. Hoor hier wat Hij zegt. Not on Deus que tá by castigabo. Het is niet een God die je gaat straffen. Not on Deus que tá by tratabo malo. Het is niet een God die je dan slecht gaat On behandelen. Deus yen de misericordia. Het is een God vol goedertierenheid. Eta bisa Het zegt: pa sombra eta yen de gracia e yen de compaixão.
Want genadig en barmhartig is hij. Que me ora con nos falha em vista de Deus. Dus wanneer wij falen in de ogen van God Tanto coisa pega de nos vida. en de dingen zijn vastgelopen in ons leven, Você não tem medo de pedir perdão. wees niet bang om vergeving Te te sei te caminho vragen. da com Jesus atrapa nos. Dat is de weg Da die pensei Jezus voor ons Jesus gemaakt amor heeft. na cruz. Daarom is Jezus Para aan nós het por kruis receber perdão de gestorven, nós zodat wij pecados. vergeving voor onze Da zonden pensei kunnen ora nos ontvangen. peca contra Deus. Daarom wanneer wij zondigen tegen God, Arrepentir. heb berouw, Se é que bekeer tu je. convocação. Al is het tegen je man, Of que tá de igreja. het zij in de Onde kerk, que tá? waar Pedir dan perdão. ook, vraag vergeving. Sobre Deus está cheio de graça. Omdat God vol genade E is cheio de compaixão. en vol langmoedigheid. Quem não tá rabia ali. Want hij is genadig en barmhartig, langmoedig en groot. Então tem que te e te arrepentir de calamidade. En hij heeft dan ook berouw over het onheil. Que mendi e plaga bini. Dus de plaag is gekomen, E pueblo arrepentir. het volk had berouw E Deus a perdonana. en God heeft ze vergeven. Vamos comigo em versículo 18. Laten we naar vers 18 gaan. Tem que o Senhor se contesta, tá? Hoor hier wat Gods antwoord is. E ora ei, Senhor, lo toma parte para su terra e lo haya duele de su pueblo. Senhor lo contesta e dice a su pueblo, mira, me vai mandar maishi, bia novo, zeta baboso, e boso lo queda satisfecho kunan, e nunca mais lo me hace boso reproche, mei di enashonan. We zijn escucha bom que Deus está papiando a meinta. Horen jullie goed wat de Heer tot zijn volk aan het spreken is? Whatever que por eso de dembo vida. Wat er ook in je leven gebeurd kan zijn. Ni mais que con será e con pegar costa monstra. Maakt niet uit hoe vast was geroest of hoe erg dat ding vastzit. Na momento que vou arrepentir. Op het moment dat je berouw hebt. Pedi Deus perdão. En God vergeving vraagt. Deus também com sua misericórdia. Komt God met zijn genade. Eta perdonabo. Hij vergeeft je. Anto tem que te priminti. En hoor eens wat hij je belooft. Me também manda maishi. Binha nobo e zeta paboso. Ik zal u koren, most en olie zenden. Maishi te representa prosperidade, pueblo de Holanda. Koren vertegenwoordigt voorspoedigheid, volk van Nederland. Prosperidade, Deus também manda para Bosnan. De Heere zal Bosnan voorspoed não voor jullie também queda sturen. mais maneira Bosnan tá. Jullie blijven niet langer zoals jullie Nico zijn. quantidade que botinha inana. Niet met die Deus também hoeveelheid die je amplia hebt. vosso território. God zal jullie E também territorie- bendicionar Bosnan. Hij gaat jullie zegenen. Você não queda satisfeito. Jullie zullen verzadigd De mira que worden. Deus também há em vossa vida. Om te zien wat God jullie in jullie Então, leven se zal tem doen. qualquer plaga, qualquer situação, problema dentro da família, dentro da casa, na trabalho, onde que está, tem que te bisa é En als er povo de een Israel. plaag was in je gezin, in je werk of waar dan ook, kijk hier wat het zegt. Versículo 20, tem que te bisa aqui. Kijk wat het zegt in vers 20. Mas lo mi hala e mita para o Senhor, lo mi hala e exército de norte leu for de bosso, e lo mi corre com ne mande de terra seco e desolá. Amen, amen. E parte delante de seu exército de la mão de para riba, e parte para trás de seu exército de la mão de para baixo. Suo lo malo lo lanta, e suo lo stinky lo lanta, para sombra ela hasi cosnan grande. Amém. Depois aqui Deus está papiando, está avisando, nem mais que com grande e com será, nem mais que com erge situação tá, a mim também halele papo, a mim também remover. Vanochtend zegt de Heer, maakt niet uit hoe moeilijk, hoe gecompliceerd, hoe erg en hoe groot je probleem is. Hij zal het voor je weghalen. Você entende que com esta bisa, Horen jullie ele wat vai hij zegt? solucionar o problema papo. Hij gaat jouw Ele vai probleem voor je brigar boa batalha oplossen. papo. Hij gaat de Ele strijd voor vai je salir aan. na boa defensa. Hij komt voor je op. Ele vai restaurar tudo lo qual que word hortana bo. Hij gaat herstellen alles wat van je gestolen is. 21 da bisa. 21 zegt, Não tenha medo. vrees niet, O terra, o land, regocija e seja contento. jubel en verheug u, Pa sombra Senhor, a hasicos nan grande. want de Heer heeft grote dingen gedaan. Não tenha medo. Vrees niet, Bestia nan di mondi. gij dieren des Pa velds, sombra e hierba di mondi. want de weiden der woestijn Abira berde. groenen, Pa sombra e palo
a carga su fruta, e palo de figo e mata de wendruif, aduna na abundância. Want het geboomte draagt zijn vrucht. Vijgenboom en wijstak geven hun rijkdom. Dat jullie dit niet hebben begrepen. Luister wat ik zeg. Hetgeen dat op jullie leven rustte. Pega bosnang, pastrova bosnang, waar de demon is gekomen om Dios te bisa que se boa arrepentir. De God zegt wanneer je bekeert, berouw, komt hij en hij jaagt alle plagen weg. Hij jaagt alle ziektemachten weg, alle zorgen. En hij gaat alles opnieuw herstellen. Al hetgeen de vijand van je heeft gestolen. Hij zal hij herstellen. Niet erg. Volk van God, wees niet angstig en vrees nergens voor. Weet je waarom de Curaçaoenaar in Nederland vaak denkt como si fuera een tweederangs burger. Dat hij een tweederangs burger is? Como si fuéramos no progresar. Alsof zij niet vooruit kunnen? Como si fuéramos família no bailante. Alsof ons gezin niet vooruit kan? Nos no praia minha trabalho. We kunnen niet de beste banen krijgen. Zo moeten we maar blijven. Dit is een leugen. Dit is een leugen, zeg ik je vanochtend. God gaat herstellen. God gaat genezen. God gaat in overvloed voor je brengen. Al je niet gelooft, hij gebeurt toch. Nieuwe wijn, nieuwe koren komen voor je. Nieuwe bonen. Kinderen worden hersteld. God zal opkomen. Wees niet angstig, volk. Wees niet angstig, volk. Sta op en geef God glorie. Geef God eer vanochtend. Want hij gaat het doen. Hij gaat het doen. Je zult niet meer beschaamd staan. God zal je strijd voor je aangaan. Je zal Gods heerlijkheid zien. Hij is nog niet klaar. Versículo 23, na capítulo 2. Vers 23 in hoofdstuk 22. Asina regocija o una de Sion y sea contento del Señor vosso Dios. Pa sombra ela duna vosso e promeio vida na pa justiça e ela baixa aguaceiro pa vosso, tanto e aguaceiro de herfst como e som de primavera, maneira antes. E e plente nan di bati maishi, lo ta yen di maishi. Maishi significa abundância, prosperidade. Maishi te representa sen rumanan. Koren vertegenwoordigt voorspoed, geld. Weet je, het lijkt alsof er dagen zijn dat de christen het niet over geld kan hebben. De Bijbel zegt het goud is van de Heer, de zilver is van de Heer. Hij beslist dat hij ons voorspoedt wanneer hij dat wilt. Soms denk je, hoe zal ik het doen? Ik heb niets, ik kan niets. Denk niet zo. God gaat het doen. God gaat het doen. Hij gaat je voorspoeden. Versículo 25. Tene que te bisa. E ora elo mi hasi restituição na boso pa e aya nan kutira kochi nan kuta kriul den outro a come e tira kochi nan kuta lastra e tira kochi nan kuta pela e tira kochi nan kuta kou. Mi exército grande com minha manda me di boso e boso lo tinha abundância pa come e lo que era satisfecho e lo alaba em nome do Senhor vosso Deus quem de trata maravilhosamente com vosso e ora mi pueblo lo no guardo vergonza nunca mais. Assim na vosso lo sa comita mei di vosso e comita Senhor vosso Deus e com nothing outro mi pueblo lo no guardo vergonza nunca mais.